Welkom bij deze kennisclip over het getij. Met behulp van de zogenaamde getijleer kan onder andere voorspeld worden wat de waterstand en de getijstroom op een bepaald moment in een bepaalde positie zijn. De waterstand kan van belang zijn voor het veilig passeren van een ondiepte of het veilig binnenvaren van een haven. De getijstroom is onder andere van belang bij het bepalen van de opstuurhoek voor de stroom, zodat een bepaalde grondkoers gevolgd kan worden. De belangrijkste onderwerpen uit deze kennisclip zijn een uitleg over het ontstaan van het getij, de belangrijkste begrippen uit de getijleer en 3 verschillende getijtypen die op aarde voorkomen. Door de aantrekkende krachten van zon en maan ontstaat het zogenaamde verticale getij. Het resultaat daarvan is een verandering van de waterstand. In het Engels wordt dit de height of tide genoemd. Als de waterstand in een bepaald gebied afneemt, dan moet een grote hoeveelheid water wegstromen. Dit wordt het horizontale getij genoemd. Er ontstaat een getijstroom of in het Engels een tidal stream. In deze kennisclip wordt vooral aandacht besteed aan het verticale getij. In deze video is het verloop van het verticale getij of de waterstand duidelijk te zien. De waterstand verloopt van ongeveer min 3 voet, oftewel min 1 meter, tot ongeveer plus 30 voet, oftewel ongeveer 9 meter. Een totaal verval van ongeveer 10 meter voor deze dag in deze haven in Alaska. Als de waterstand verandert, zal het water weg moeten stromen, oftewel het verticale getij veroorzaakt een horizontaal getij, oftewel de getijstroom. In deze video is deze getijstroom duidelijk te zien. Het water stroomt naar de filmer toe en dit is duidelijk te zien aan het zogenaamde zog achter de boei. Eerst nog even de definitie van de waterstand. De waterstand is de verticale afstand tussen het reductievlak van de zeekaart en het wateroppervlak. Het reductievlak is het vlak ten opzichte waarvan de kaartdieptes in de zeekaart gegeven worden. Tegenwoordig wordt daar vaak het niveau van lowest astronomical tide of LAT voorgenomen. Het reductievlak wordt zodanig laag gekozen dat de waterstand zelden of nooit negatief is, oftewel nagenoeg altijd positief is. In verreweg de meeste gevallen zal de waterdiepte dus groter zijn dan de kaartdiepte. Er is dus in het algemeen meer water beschikbaar dan dat de kaart aangeeft en dit wordt als veilig beschouwd. Het getij ontstaat door de aantrekkende krachten van de zon en de maan op het water uit zeeën en oceanen op het aardoppervlak. Hoe groot bijvoorbeeld de verticale getijbeweging is, hangt af van de vorm en afmetingen van deze zeeën en oceanen. In het eerdere voorbeeld van de haven van Alaska is deze beweging ongeveer 10 meter. In de Baltische Zee en de Middellandse Zee is deze beweging nagenoeg nul. In de animatie geeft de buitenste lichtblauwe schil rond de aarde het wateroppervlak aan. Te zien is dat op het moment dat de zon en de maan in één lijn staan, het wateroppervlak extra hoog en extra laag komt. Dit wordt springtij genoemd. Dit treedt dus op bij de maanstanden volle en nieuwe maan. De aantrekkende krachten van zon en maan werken dan maximaal samen. Staat de richting van de maan loodrecht op de richting van de zon, dan werken de aantrekkende krachten juist niet samen en ontstaat een minder hoog en een minder laag wateroppervlak. Dit wordt doodtij of niettij genoemd. De maanstand is dan eerste of laatste kwartier. Omdat de maan ongeveer in 28 dagen rond de aarde draait, treedt in deze periode dus 2 maal springtij op en 2 maal doodtij. Overigens treedt het echte moment van springtij en doodtij niet precies op de dag van de betreffende maanstand op. Dit zou alleen maar gelden als de gehele aarde bedekt zou zijn met een dikke waterlaag en er geen continenten in de weg zouden liggen. De theorie het ontstaan van het getij in deze situatie verklaart is de evenwichtstheorie. De aantrekkende kracht van de maan is ongeveer 2 maal zo groot als de aantrekkende kracht van de zon.
In deze figuur wordt de grootte van de aantrekkende kracht van de maan op een massa van 1 kg op het aardoppervlak weergegeven. Te zien is dat deze kracht heel klein is. En toch kan deze kleine kracht grote verschillen in waterstand doen ontstaan. De aantrekkende kracht van de zon is dus ongeveer de helft. In deze video wordt een andere animatie van het ontstaan van het getij getoond. Aan de linkerzijde bevindt zich ergens ver weg de zon. De gehele aarde is weer bedekt met een dikke laag water. Door de aantrekkende krachten van zon en maan krijgt dit wateroppervlak de getoonde blauwe ellipsvorm. Te zien is dat deze ellips meedraait met de beweging van de maan rond de aarde. Ondertussen draait de aarde onder deze waterlaag door. Als de zon en maan in één lijn staan, treedt springtij op. In dit deel van de animatie is te zien hoe de waterstand varieert voor een waarnemer op het aardoppervlak. De minimale waterstand is ongeveer min 57 cm en de maximale waterstand plus 58 cm. Deze waarden zijn te berekenen met behulp van de evenwichtstheorie. Als de richting van de zon en de maan loodrecht op elkaar staan, treedt doodtij op. In dit deel van de animatie is te zien dat de waterstand dan varieert van ongeveer min 32 tot plus 30 centimeter. Dit is dus ongeveer de helft van de waterstanden die optreden bij springtij. Zoals al eerder gezegd, speelt de vorm en de afmetingen van de zee en oceanen een belangrijke rol bij het ontstaan van de getijbeweging in een bepaalde positie. Deze vorm en afmetingen wordt natuurlijk bepaald door de ligging van de continenten. De enige plek op aarde waar de aantrekkende krachten van zon en maan nog vrij spel hebben, is in de Zuidelijke Oceaan. Dit is het water dat zich tussen Antarctica en de zuidpunten van Zuid-Amerika, Afrika en Australië bevindt. Hier ontstaat ten gevolge van de aantrekkende kracht van zon en maan de zogenaamde gedwongen getijgolf, oftewel een gedwongen afwisseling van hoog en laag water. In deze video wordt de verplaatsing van de getijgolf over het aardoppervlak getoond. Blauw is hierbij laag water en rood is hoog water. Op de Atlantische Oceaan is bijvoorbeeld duidelijk te zien hoe bijvoorbeeld het hoogwater zich verplaatst vanuit de Zuidelijke Oceaan naar Noordwest-Europa. Deze top van de getijgolf doet hier ongeveer 2 dagen over. In deze dia wordt de verplaatsing van de getijgolf statisch weergegeven met zogenaamde co-tidal lines. Dit zijn lijnen over plaatsen die op hetzelfde tijdstip bijvoorbeeld hoog water hebben. Stel nu dat het op de Zuidelijke Oceaan om 00 uur hoog water is. Rond 12 uur heeft dit hoogwater zich dan verplaatst naar een gebied even benoorden de equator. Rond 1800 bereikt de getijgolf dan ongeveer Noordwest-Europa. In dit kaartje zijn ook zogenaamde amfidromische punten aangegeven. Dit is een punt waar geen verticaal getij is. De waterstand is daar dus altijd 0 meter. In dit kaartje is te zien dat de getijgolf zowel via het Engels Kanaal als via Schotland de Noordzee bereikt. Na ongeveer 42 uur bereikt het hoogwater de Nederlandse kust. Daarna verplaatst deze getijgolf zich in noordelijke richting langs de Nederlandse kust. In deze kaart zijn ook zogenaamde co-range lijnen aangegeven. Dit zijn lijnen over plaatsen met gelijke waterstand. Het verplaatsen van de getijgolf langs de Nederlandse kust wordt ook nog in deze figuur weergegeven. Verticaal wordt de waterstand weergegeven ten opzichte van mean sea level. Horizontaal staat de tijd. Het is eerst hoogwater in Vlissingen, daarna volgt Hoek van Holland, daarna IJmuiden, etc. Per haven wordt ongeveer een periode van 13 uur getoond. In deze figuur is ook duidelijk te zien
dat het getij gedurende deze 13 uur anders verloopt. Deze zogenaamde getijkromme heeft in Vlissingen een heel andere vorm dan in bijvoorbeeld Den Helder. Dit heeft alles te maken met lokale geografische omstandigheden. Met behulp van deze figuur wordt een aantal belangrijke begrippen uit de getijleer gedefinieerd. Hiervoor is in deze figuur de getijkromme van een bepaalde haven gegeven. Bereikt de waterstand een maximale waarde, dan treedt hoogwater op. Wordt de minimale waarde bereikt, dan treedt laagwater op. Het verschil tussen de waterstand bij hoogwater en de waterstand van het daarop volgende of daaraan voorafgaande laagwater wordt het verval of de range genoemd. Het tijdsinterval tussen twee opeenvolgende hoogwaters wordt de periode van het getij genoemd. Het verschil in waterstand tussen opeenvolgende hoogwaters of laagwaters wordt de dagelijkse ongelijkheid genoemd. Het tijdsinterval tussen laagwater en het daarop volgende hoogwater wordt de vloed genoemd. Het tijdsinterval tussen hoogwater en het daarop volgende laagwater wordt eb genoemd. Als gekeken wordt naar het verloop van het getij gedurende een dag, dan zijn er drie getijtypen te onderscheiden, namelijk het dubbeldaags getij, het enkeldaags getij en het gemengd getij. Dit is de getijkromme van een haven met een zogenaamd dubbeldaags of semi-diurnal getij. De periode van het getij is 12 uur en 25 minuten. Het is dus ongeveer 2 maal per dag hoogwater en 2 maal per dag laagwater. Vandaar de naam dubbeldaags getij. Wordt de getijkromme over een langere periode bekeken, dan blijkt enige tijd na nieuwe en volle maan springtij op te treden, met een extra hoogwater en een extra laag laagwater. Er is dan dus maximaal verval, de spring range. Enige tijd na eerste en laatste kwartier treedt doodtijd of nieptijd op met een laag hoogwater en een hoog laagwater. Er is dus een minimaal verval, de neap range. Hoeveel uur of dagen na een bepaalde maanstand spring- of doodtijd optreedt, hangt af van de geografische locatie. We hebben gezien dat dat voor Nederland ongeveer 2 dagen is. De getijgolf uit de Zuidelijke Oceaan kwam na ongeveer 2 dagen pas bij de Nederlandse kust terecht. Er zijn ook plaatsen op aarde met deze getijkromme. Er treedt maar 1 maal per dag hoogwater en 1 maal per dag laagwater op. Dit wordt een enkeldaags getij of een diurnal tide genoemd. En dit is weer de getijkromme over langere perioden. Spring- en doodtij treden op dezelfde momenten op als bij de plaatsen met dubbeldaags getij. En dit is de getijkromme van een plaats met gemengd getij. De periode van het getij is weer 12 uur en 25 minuten. Er is sprake van een hoog hoogwater, een laag laagwater, een laag hoogwater en een hoog laagwater. Bij een gemengd getij is er sprake van een grote dagelijkse ongelijkheid. Soms is het lage hoogwater zo laag en het hoge laagwater zo hoog dat er bijna sprake is van een enkeldaags getij. En dit is weer het getijverloop over een maand bij een gemengd getij. In deze wereldkaart wordt weergegeven waar de verschillende getijtypen zich voordoen. Duidelijk is te zien dat het dubbeldaags getij zich het meeste voordoet, ook in Noordwest-Europa. Tot slot nog een figuur over de verschillende referentievlakken die gebruikt worden in de navigatie en die alles te maken hebben met het verticale getij. Het chartdatum wordt gebruikt voor het aangeven van de waterstand en de kaartdiepte. Tegenwoordig wordt hier vaak lowest astronomical tide voor gebruikt. Het lowest astronomical tide is het berekende laagste niveau dat het wateroppervlak in kan nemen onder invloed van de krachten van zon en maan. Het highest astronomical tide, of HAT, is het berekende hoogste niveau dat het wateroppervlak in kan nemen onder invloed van deze krachten. Het highest astronomical tide
wordt gebruikt om de doorvaarthoogte van bijvoorbeeld bruggen aan te geven. In de praktijk zal deze vertical clearance dus altijd groter zijn dan dat de kaart aangeeft. Het mean high water spring niveau, MHWS, is het niveau van de gemiddelde waterstand bij hoogwaterspring. Dit niveau wordt in het algemeen gebruikt om de hoogte van vuurtorens weer te geven in de zeekaart. En deze hoogte wordt dan de elevatie genoemd. Mean sea level of MSL is de gemiddelde waterstand in een bepaald gebied. In gebieden zonder getijbeweging wordt dit ook wel gebruikt als chart datum. En hiermee eindigt deze kennisclip over de inleiding van het getij. In deze kennisclip is aandacht besteed aan het ontstaan van het getij, aan de belangrijkste begrippen uit de getijleer en zijn drie verschillende getijtypen geïntroduceerd.